Vrienden Wieke wie te zien hoe het Hessel aan jaren 50 opgroeide. Mijn vader had 2 banen. Die werkte 's nachts en overdag. Maar dan krijg je als kind toch een tik van mij natuurlijk. Doet hij zegt je wie wil hij emigreren naar Canada. Zijn huid vond dat niks. En regelen Café de Groene Weide van zijn zoon. Ik kwam hier in de middeleeuwen terecht. Geen warm water in het pand. Geen telefoon. Geen gas. Gasten wienen er net volle. Hessel tokkelde wat op zijn gitaar. In een periode waar dit juist het grote succes van het café. Nu komen er elsier 80.000 bezoekers in de Groene Weide. De Schelling is een aaneenschakeling van gevoelens. Dat is de Schelling. Ik heb als metafoor neem ik altijd de knotwillig. Wat de Schelling zo uniek maakt. Het is niet één ding. Het is de combinatie van allerlei kleinigheidjes. Onbenullige dingen, ogenschijnlijk onbenullige dingen. En Het is wel een deel van wat jij ook bent. Ja, ik ben een van die sprieten. Ik ben een van die sprieten natuurlijk. En voor een heel veel mensen. Voor een tijdje, want ja, op het moment dat ik de kuien laat nemen, is dat weer over. Maar zolang ik besta, ben ik een van die sprieten. Ja, die woont naast me. Kan niet? Ja, doe maar. Goed. When all has been said and all has been done, tears have stopped running, the silent begun. In the depth of your Dan maak je hem te traag. Op dat plekje. Dus dan moet je moet niet vertragen daar. Ik denk dat ik mijn vader echt wel 10 keer per dag spreek. Echt waar? Ja. Er gaat sowieso niet een dag voorbij dat ik hem niet spreek. Maar ja, we werken zo nauw samen. Anders dan een vader en dochter. Ja, relatie. tuurlijk, want het gaat nu ineens om dingen. Het is serieus, je hebt discussie, je hebt gesprekken. Je bent het met elkaar eens, maar je bent het ook niet met elkaar eens. We zitten heus niet altijd op één lijn. En ik bedoel, we vloeken ook wel op elkaar. En we zijn ook wel eens geïrriteerd of boos. Of dat kan ook niet anders, want het is zoveel. Op zich was hij goed. Maar dat kan ik wel beter. Your eyes say they lie, then it's time for the today. Ja, die was wel mooi hoor. Dat dacht ik ook. Haha, dat was hem. Even wachten. We hebben echt wel heel erg geleerd om elkaar te accepteren zoals je bent. Je voelt elkaar ook een beetje op. Ik probeer hem wat gestructureerder te laten worden. Is dat nodig? Lukt niet. En hij leert mij om soms ook gewoon dingen wat makkelijker te zien. Ik sla nog wel eens door in mijn drang naar overzicht en grip. En dat. Maar heeft hij dat nodig, dat jij dat voor hem doet? Ja. Ja. Ja, mijn vader is een chaot. Ja. En waar blijkt dat uit, bijvoorbeeld? Heb je zijn kantoor wel eens gezien? Ja. Dit is de bende Optima Forma, zeg maar. Ja. Hier bedenk ik het allemaal. Is dit een inspirerende omgeving? Voor mij wel. Ja, totdat alles op een andere plek ligt, dan wordt het een... maar soms dan moet ik wel even huishouden. Nou, als je op gaat ruimen, vind je het niet meer. Nee, nou, dat is de ellende, hè. Dat is een klassieker bijna, hè. Ja. Maar dit is ook de enige plek waar ik dat heb. Want voor de rest ben ik best wel netjes. Dit mag. Ja, ik vind van wel, ja. Dit is ook... Heb je nog oude foto's van jouw Ahoy op de op dit moment heb ik hier wel wat liggen. Want men is een boek over mij aan het schrijven. Tadaa.
Ja. Het scheelt 15 jaar en 15 kilo, zeg maar. 15 jaar en 15 Elk kilo. jaar een kilootje ja, erbij. elk jaar een kilo erbij, hè. Ik snap wel dat popgroepen die echt jaar in jaar uit aan het toeren zijn... dat die helemaal uitgewoond zijn, zeg maar. Het is zo zwaar. Net echt die ding. Hè? Nee. Nee, ik moet er niet aan denken om elke avond onderweg te zijn. Dat is een nachtmerrie voor mij. Ja? Ja, dat is niks. Dat is afschuwelijk. Afschuwelijk. En dus dit is voor die de manier, op loopafstand? Ja, aan en uit. Als ik begin doe ik het knopje on. En als ik klaar ben doe ik hem off. Maar dan ben ik ook klaar. Hoef ik niet naar een hotel, ik hoef niet af te breken. Ik hoef niet afterparties, allerlei plichtmatige handelingen voor wat dan ook. Dat heb ik allemaal niet. En dat is ook niet, moet ik eerlijk zeggen, dat zeg ik. Ik zou dat ook niet kunnen. Ik zou dat niet volhouden of het boeit me niet, laat ik het zo zeggen. Is hij thuis? Volgens mij wel. Hij heeft net een nieuwe heup, hè? Wat zoekt Piet voor die? Nou ja, de spil van alles wat ik organiseer, hè. Goedemiddag. Georganiseerd heb. Noem eens een paar dingen. Nou ja, wat niet. Ahoy, Tialf, Vredenburg, Franeker, Doeksen en wat nog komt. De eerste stap, en ik doe het een grootste gok, want we hebben natuurlijk in onze jeugdige overmoed hele grote financiële risico's genomen. Maar dat risico nou eigenlijk in Frenscher. En dat docht voor u het niks eigenlijk. Docht de stap naar een sporthal en hier is het van alles in. Dus de sporthal van de 5000 man hebben moesten om een keer te spelen in Frenscher, dat weer de gok. En toen dat rond, toen we eigenlijk de gok naar een hooi, dat weer een heel onlogische gevolg. Ja, wat wie dan precies die risico's? Hoeveel kon je hem dan maar uit skipping die zeg maar? Nou, maar het uitkijken dan was erbij dan. Nou, op dat moment komen we toch wel zien oren tot 2 ton. En toen ik werd geboren, had ik een reuzendorst. Yeah, yeah, yeah. Terug naar de snelweg. Terug naar de snelweg. Oh, voor ik ja, yeah, yeah. En waar je ook geweest bent, is Nederland in Madrid. Al was je trouwens over, je wist er al het in. Yeah, terug naar de Schelling. Terug naar de Schelling. Oh, voor je 100 jaar. En ik was als wij je sultan, die mij zijn haren. Toen mijn vader in Ahoy stond, was ik 11 jaar. Nou, toen was alles nog natuurlijk te gek. En, het was gewoon gaaf. En dan zijn andere kinderen ook minder hard. Die zeggen, oh leuk, weet je wel, wat speciaal allemaal. En na al die gekke concerten, toen ben ik dus van het eiland afgegaan. En dat was ook nodig. Dat was lekker. Ik vergeet nooit... Ik heb eerst in Leeuwarden geweest. Nou, daar schoot ik natuurlijk niet zoveel mee op. Want dat was nog ook veel eilanders. Toen ben ik daarna naar Amsterdam gegaan. En toen kwam ik op zo'n school. Er zaten 10.000 man. Oh, ik kwam daar met mijn tas en ja, Tess. Oh, klaar. Lekker. Niet de dochter van. Helemaal niks. En uiteindelijk, ik in totaal iets van 10 jaar weg geweest. En uiteindelijk besloten om terug te gaan. Ook voor hem. En dan heb je weer echt dat je denkt, daarom... Ja, dit is gewoon een waanzinnig eiland. Je gaat dingen zien die je daarvoor nooit zag. Kijk, er komen hier wel 85.000 mensen per jaar in dat kroegje kijken naar ons. Dat zijn echt heel veel. Je moet heel wat toeren en zaaltjes vol zingen om dat voor elkaar te krijgen. En ik zit hier. Mijn woon-werkverkeer is precies, 1,5 minuut, denk ik. Van hier zo naar daar. Dus hier ben ik volledig
verantwoordelijk voor mijn eigen leven en voor wat ik doe. Maar ook de baas. Als iemand in de kroeg vervelend is, dan zeg je gewoon... jij moet nu weg, want dit is mijn plek. En ik doe hier mijn ding en jij moet nu gewoon opdonderen... want je bent gewoon strontvervelend. Terwijl als je in een of andere feesttent staat in weet ik veel waar... heb je daar niks over te vertellen. Dan moet je gewoon doen waarvoor je bent gevraagd. Hessel is nou stadig gewoon in het hele land bekend. Hij werd de eerste helikopteract bij het Bevrijdingsfestival en scoort een paar hits. Somebody told me as I leave in the way. There's new in the morning, honey new buds in the spring. Maar had je ook zoiets van, nou, ik wil doorbreken, ik wil... Nou, dat heb ik gek genoeg niet gehad. Nee. Waarom niet? Ja, dat weet ik niet. Omdat dat vond ik ook veel gedoe. Ik wilde bijvoorbeeld niet in programma's die ik zelf wegzepte. Dat vond ik huigelachtig. Dan moest ik in de honeymoon quiz op een gegeven moment. Ja, ik zeg, ben je nou helemaal van het padje? Ik ga toch niet in de honeymoon quiz? Ik zeg, het loopt me dun de broek uit als ik eraan denk al. Ik zeg, dan moet ik daar optreden? Ja, dan voel ik me schuldig. Want dan denk ik van, ja, je verloochent jezelf. Je vindt het afschuwelijk en dan ga je erin staan. Dan ben je een huigelaar, vind ik. Zo kwam dat op mij over. Tenminste, dat vond ik van mezelf dan. Ja. Dan had ik geen... denk ik, ja, dan moet je dat niet doen. Nee. Dan moet je gewoon je poot strak houden en dan moet je zeggen, ik vind het een kutprogramma. Daar ga ik niet heen. Je maakt je niet zo populair, wat dat Nou, betreft. bij hun niet. Nee. Dus ze hadden zoiets van, ja, nou, ik ga voor hem, dan ga ik me niet meer inspannen, want hij wil toch niet. Maar dat had niks te maken met niet willen. Het had te maken met geloofwaardigheid. Ik vond het ongeloofwaardig als ik in een honeymoon zou gaan staan, omdat ik het een verschrikkelijk programma vond. Ja. Paul Bringers was mijn ENA-manager en die was de ENA-manager van Marco Borsato. En op een gegeven moment kreeg ik meneer Korenneef en Paul Bringers mee in een taxi. En die vroeg of ik wou switchen. Daar begonnen ze mee, naar het Nederlands. Ik zei, nou, denk het niet. Dat is niet mijn ding. Ik had toen Brother Sagittarius en Somebody Told Me, waren best wel leuke hitjes. Ik denk, moet je doen. Dus op een gegeven moment aandringen, lees het nou eerst even. Dus ik krijg die tekst in mijn handen. Moest de dromen zijn met droog. Als ik wakker word met zo, ik zei, nou, Dan droom ik dit nog. krijg ik mijn strot niet uit, hoor. Dit. Nou, dat is ook weer zoiets. Ik zou de tekst in die vorm nooit zo zeggen of opschrijven. Maar goed, ze hebben het gedaan. Ik had ook nooit het hele vervolgtraject wat Marco gedaan heeft kunnen doen. Ik was ongeschikt daarvoor. En hij is super geschikt daarvoor. Hij kon ook goed zingen. Had een hele andere insteek van hoe je met muziek omgaat. Dus prima. Uitstekend. Ik heb er helemaal geen last van. Maar ik was wel dat mannetje uit die reclame, weet je wel. Keding, je hebt geen... ja, niks, weet je. ik heb wel een... Voor sommigen die zouden zeggen, ja, je bent niet goed zeker. Ja, ik heb daar geen spijt van. Eén keer in de zoveel tijd komen dromen. De afgelopen 4 jaar is de hele kroeg helemaal op de kop gegaan. Is het een binnenhuisarchitect? Of, Nee, dat doen we allemaal zelf. Sterker nog, we maken het gewoon ook allemaal zelf. Alle stoelen en tafels maken we allemaal zelf. Het is allemaal geboren uit frustratie over dat als ik een stoel kocht, die hield het hier nooit uit. Nee? Nee. Binnen een half jaar, als ik in april 20 nieuwe stoelen kocht, dan wist ik zeker dat de eerste 5 voor eind mei al in gruzelementen. Dus daar werd ik op een gegeven moment zo chagrijnig van. Ik denk, weet je, maak ik zelf wel stoelen. Het is allemaal eigen productie. Wanneer doe je dat? In de winter, hè? Niks te doen. Ja. En ja, daar heb ik nou. Ik heb ook een hartstikke mooie werkplaats. Goede spullen. Om dat professioneel ook wel te doen. Dat is een stansmachine. Nou, deze... Je hebt daar behoorlijk geïnvesteerd in machines. Ja, we hebben veel machines.
Nou, deze blikjes bijvoorbeeld, die maak ik gewoon met de hand. Dan heb je hier een hamer. Dan leg je hem erop. Wordt het steeds ronder, zie je? Polijsten en lassen. Klaar is Kees. Dit zijn die buitenlampen. Dan heb ik al die onderdelen die heb ik al klaar. Dit op. Op dit kapje komt nog zo'n vlammetje. Is dat humor of niet? De stoel. De stoel. Ja. Ja, het zit gewoon goed. Stevige stoel. Er is niks mis mee. En alles wat hierin zit, ik zelf maken, zeg ik. Alles maken we zelf. We doen alles zelf. Die komen in die deuren. Waar zou dat al je leert om te dwaan? Doen. Op je bek gaan, doen. En dan maar zien wat schip strandt. Maar ik zoek één dingetje. Even wachten hoor. Nou is de vraag, het 40-jarig jubileum, hoe lang is het nog terug? Geen idee. Nee, ik weet het niet. We zullen zien. We houden contact, zeggen dat. Degene die het wel weet. Nee, ja, nee. Ik heb geen benul van. Het kan 2 jaar duren, het kan 5 jaar duren, misschien ook wel 8 jaar, weet jij veel. Ik heb geen flauw idee. En het is natuurlijk ook helemaal nu. Afhankelijk van wat Tess natuurlijk gaat doen, dat weet je ook niet. Daar hebben we ook geen kijk op. Daar kunnen we ook niet echt een goede inschatting van maken. Dat kan zomaar uit de hand lopen. Hè? Zo noemen we dat in positieve zin. Gewoon qua succes. Ja, dat ze mij gewoon helemaal verdrinkt. Nou, dat is ook goed. Dat vind ik alleen maar leuk. En dan zou zij het oor nemen maaien vandaag. Nou ja, ze is al de baas, dus ze is onze algemeen directeur. Dus, en ze zit al in de maatschap met Heert. Dus dat ligt voor de hand? Ja, dat is in feite al. Dus in feite is het al zover. Alleen, ja, ik verzin nog wel de dingen natuurlijk. En, Ze ben nog net van die oude. Nee, dat niet. Willen ze ook niet, denk ik. Ik ben natuurlijk ook verschrikkelijk handig dat ik er nog ben. Toch wel, hè? Ja. En dat maakt het ook leuk. Maar ik hoop natuurlijk dat ze mij volledig ondersneeuwen. Want dat is natuurlijk de grootste kick die mij kan overkomen op dit moment. Dat is zo in buitenprogramma's is, dat is waar. Ja, dat ik het voorprogramma ben. Ja, dat zou ik natuurlijk helemaal giller vinden. Dat zou ik helemaal super. Dat mooier kan het haast niet. Het is bijna een droomscenario, zeggen we wel eens, maar dat is dan echt. Ja. Zo voel ik dat. Dus als zij me volstrekt overstijgt, dan heb ik alleen maar pret. Dan wordt het leven nog mooier. En het is al zo leuk, zeg ik dan, maar dat is echt zo. Tears have stopped running, the silence begun. The depth of your eyes become well that's run dry. When there's no need for more lies, 'cause we stopped asking why. So when your words say I love you, but your eyes say they lie, then it's time for the truth, babe. It's time for goodbye. Op dit moment ben ik er niet klaar voor. Op dit moment denk ik in mijn eentje, nee, dat kan ik niet. Maar ik ben inmiddels ook wel wijs genoeg om nooit te zeggen en dingen op zijn beloop te laten. En ja, goed. Om het gewoon, ja, dat zien we dan maar weer. Ik hoop niet dat hij nog stopt, want ik vind het ook wel heel veel te gezellig. Ja. Nou, daar zit wel een hele grote fan van je, hè? Ja, maar het is andersom ook, hoor. Ja, echt waar. Maar jullie redden het nog wel even, dat merk ik we wel. gaan gewoon dat lekker door. Het is ook zo'n onderwerp. Ga jij ja, dat is de toekomst. Ik ben blij dat ik gezond ben en blij en happy. En ik weet niet wat er over 10 jaar gaat gebeuren. Dat weet toch niemand uiteindelijk? Moet dat ook? En ik merk gewoon aan mezelf, ik word er gewoon zenuwachtig van
als ik over dat soort dingen nadenk... en ik schiet er helemaal niks mee op. Nou ja, wat haal ik dan om? Misschien, als het zover is, sta ik er, doe ik het en gebeurt het gewoon. En dan heb ik al die tijd me dan misschien voor niks druk gemaakt. Ja, toch? Ik heb helemaal geen zin in. Ik heb ook geen tijd voor trouwens. Ik heb het hartstikke druk. We genieten. Ja, precies. Ga lekker door. Voor de rest, hè? Let ze maar komen hier. Laat ze het maar bekijken. Let ze maar komen. Ja, wie het leuk vindt, blijft. Wie het niet leuk vindt, niet. Jit maar weer fut. Ja, jullie blijven wel. So when your words say I love you, but your eyes say they lie, then it's time for the truth, babe. It's time for goodbye. Then it's time